lekker en zo. Dat is wel grappig. Keertje. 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 Nieltje. Echt wel grappige poes. Echt een grappige poes. Oh, wel, wel, wel. Voor het eerst in mijn leven vuur wij door mij heen. Oh, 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 ik leef voor jou. Kijk, kindje. Ja. Je zit er nog al eentje, gij. Je zit er nog al eentje, hè? Ja, gij kattenpoes. Gij kattenpoes. En geen koeken hoor, dat is een zonnebril. Een zonnebril. Mm-hmm. We zijn nu op de weg naar de beenhouwer. We zitten nu de bug. Ja, even van mij aan, dus het lijkt wat groter. Dat is ook zo. Maar ja, alles om nu naar te worden. Ja, dat is geen jas. Dus doe het op die manier en zo, ja. Dus dat scheelt als je een GoPro hebt, dat kun je altijd filmen. Ook als het slecht weer is. Dus we gaan nu even kapot hamburgers halen en dan maar uit. En dan ga ik die sturen. Weet een trui aan, hè. Ik kom hier 3 hamburgers halen, ik altijd. Ik kom hier graag voor hamburgers. Ja, ze zijn niet de beste van allemaal. Zijn we slavend. Op het einde van de week wil ik eigenlijk al terugkomen. Dan denk je, nee, nee, toch een beetje wacht. Wil je wel een worstje? Ja, daar kan je me altijd plezier mee doen, hè. Ja. Maar Peter, je handen vrijmaken, want Peter heeft je handen zo. Het is een beetje groot uit het rui, ja. Maar het was, ja, het was ontregelen, ja. Gewoon niet en verkoud op DSS genezen en zo. Normaal hebben we de fietskar, maar die hadden ze deze keer ook niet gegeven, dus ja. Daarom. Zo zijn handje is voor mij. Ja, kijk dan. Vleesje, hè. Ja, vlees. Dat lust je graag, hè? Oké, dan gaan we het afdragen. Nou, ik zei dat we hier kwamen. Ik denk van, ah ja, we gaan een worstje kregen, hè? Een worstje. Dat lust je graag, hè? Ja, dat lust je nog graag. Dat is van Maya de Bij van Samson. Die staat op Samson. Niet Maya de Bij. Dat is van Maya de Bij dat je kreeg. Daar ga ik heel graag, dat is echt, die weten ook al wat ik moet hebben, dat is gemakkelijk. Je staat daar binnen en zegt, ah, dat moet je hebben. Ik heb dat eigenlijk overal, bij de Futuur heb ik dat ook. Dat ik ook gewoon met die mensen altijd kom. Ik koop brieven bij de beenhouwer, waar ik weet dat het vers is, dan dat ik het bij een, ja, ga kopen in de supermarkt. Nu dat het daar niet goed is of zo, dat wil ik niet zeggen, maar gewoon, ik wil het liever daar. Ja, mijn neus loopt, maar ik heb geen zakdoek, dus... maar dat is nog echt zo'n oude auto. Vroeger werd ik ook zo'n auto en zo. Ja, ook zo'n autootje, ja. Dat is over, dat is al één ding.
We gaan richting huiswaarts. Auto. Ja, het is een auto. Auto. Auto? Ja, een auto, ja. Auto. Ja, we zijn ondertussen een beetje woorden aan het leren. Dus, toen zijn we ook aan het aftellen voor het kamp. Dus, maar ik neem nu gewoon mee op kamp af, zodat we mooi kunnen vloggen. Zoals vorig jaar gaan we ook gewoon vloggen, maar niet kunnen vloggen gaan we niet doen. Ook wel privacy natuurlijk voor de andere mensen. Maar we nemen jullie gewoon mee. Dus, overal waar we naartoe gaan, we gaan ook nog van andere dingen. Zo. Wordt hier geparkeerd. We zijn weer thuis. Wordt hier helemaal geparkeerd. Staat ook hier. De software zit er ook nog. Wie dragen, dus hij helpt met het vlees te dragen op de tafel. Leg het maar de tafel goed zo. Een paar uur later schijnt de zon en is het ook terug warm geworden. Eigenlijk wat heel groot contrast is van daarnet de beelden. Dus dat is wel leuk. We hebben wat gedanst op de foute muziek van de Q-Music. Dat vond hem zeer leuk. En nu gaan we eens kijken naar de speeltuin. Even hier oversteken. Dus dan gaan we daar eens kijken. Ik hoop dat de batterij het uithaalt, want het is leeg. Zeker wat vanavond weer in. Ik heb maar één batterij per keer. Dus daar moet ik het in doen. Zie ik wel allemaal uit. Het is wel warmer geworden ineens, maar niet normaal. Dat is echt wel een groot verschil van daarnet. Daarnet was het echt zo van, oh, het is koud. Ik heb wel een jas meegepakt, hoe moest het regenen en kan ik die over hem leggen. Dat weet natuurlijk nooit. Het is weer hier in België, dat is wat verschillend en zo, dus dat risico wil ik niet nemen. Zo, we gaan eens zien wat hij wil doen in de speeltuin. Zo. Wandelen hier. Zo. Doe maar. Nee, we moeten naar daar. Nou, daar moeten we gaan kijken, daar. Wat zou dat kunnen zijn? Het is nog niet helemaal klaar precies. Maar hij komt wel af, dat is geen probleem. Dus hier is het veilig om te lopen, dus dat is geen probleem. Dus, het gras is wel wat goed gedroogd, dat is alleen mee. Wat is dat eigenlijk? Dat vraagt mij de hele tijd af, dus kom ik eens kijken. Ik probeer toch niet te komen, hij zit achter ons. Hier dat er nieuwe doelen zijn. Denk ik. Het is nog niet open. Dus hier kan je erin. Wel leuk eigenlijk om dit te zien. Daar loopt hij.
Daar in de verte. Oké. Zullen doelen zijn. Als je dat goed ziet, dan kun je hier voetballen. Wel leuk, er moet nog van alles gedaan worden, maar wel leuk. Op zich. Want we hebben ook al daar doelen staan, maar zo goed dat ze dan nu hier ook plaatsen, dat geput. Ik probeer naar hier te komen. Ik krijg grappig. Ah wel. Je was al vermist. Nee. Zeg maar, je doet maar, kies maar. Deze twee kwam ik tegen, die wil ik graag iets zeggen. Zou dat naar deze jongen hier. Dankjewel. Wil je ook iets zeggen? Ja. Kom je zo. Hij hoeft niet zo. Top, we gaan naar de speeltuin. Zo.